Blijf kijken, wie weet komt jouw vraag ook in deze video terecht. Welcome back to a new video from Pookie and Noonie. Noonie en Pookie. We back with a new video. Voor de mensen die nieuw zijn, welkom bij onze YouTube kanaal. En voor de mensen die altijd hier al zijn geweest sinds het begin. Wie zie je? Wie zie je? We zien jullie, man. You already don't know what we gonna tell y'all. You already don't know? Anyway, It's called the Q&A. Question and answer. Er zijn een aantal vragen gesteld door onze kijkers en die gaan we beantwoorden in deze video. Dus blijf kijken, wie weet komt jouw vraag ook in deze video terecht. You know. Oké, we hebben letterlijk 15 vragen, maar we gaan ze niet allemaal beantwoorden, want... Niet allemaal zijn gewoon echt relevant, weet je. Ja. We gaan gewoon jullie vragen beantwoorden waarop wij vinden dat we jullie antwoord kunnen geven. You know what I'm saying? Ja, exactly. Simple as that, weet je wel? So simple as that. Oké. Oké, de eerste vraag. Van een van de kijkers. De eerste vraag is: hoe hebben jullie elkaar ontmoet? Wel. Ja, Is eigenlijk. het is best wel grappig hoe we elkaar hebben ontmoet. Eigenlijk Vertel jij wel. het maar, jij hebt mij ontmoet eerst. Kijk, laat me jullie gewoon zeggen. Ik was met een meisje waarmee ik omging, zeg maar. En we liepen in de stad. En zij zei, kijk, het zusje van. En ik wist niet dat het zusje van een zusje had. Als je niet begrijpt wat ik bedoel. Ik wist niet dat diegene een zusje had. En dat zij dat was. Because I never seen her before. En toen zag ik haar op Snapchat. Bij een meisje die ik ken. En I was like, she cute. She cute, you know. En ik had haar al op Facebook. Maar ik wist niet zeker of zij het was. Ik zei tegen haar van, is toch, wat zei ik ook weer? Is toch Jenny of zo? Zoiets zei ik. Voor de mensen die het niet weten, ik heet Jenny LB op Snapchat. Op Facebook. Dus ik zei van, ze heet toch zo? En toen ze zei, ja man, bla bla bla. Toen zei ik, oh, dat is een mooie man, dit, dat. Maar ja, weet je, zo smal, zo breed. Zo nu een hijkje spelen. Maar ze heeft mij uiteindelijk gewoon toegevoegd. Dus ik weet niet. Ik weet niet. Dat zegt ze tot de dag van vandaag nog steeds. Ik Ik heb weet haar niet. nooit toegevoegd, hè. Maar dat blijft nog steeds een raadsel. Wie heeft wie toegevoegd? Ik heb haar niet toegevoegd. Zij had mij toegevoegd en toen heb ik dit geaccepteerd. That's a lie. Ik weet het nog steeds niet. Laten we Facebook vragen. Maar echt. Maar echt. Ja, dus eigenlijk zodoende. Het begon met elke dag bellen. En vanuit daar begon het met meeten. Het begon in de poort. Ja. Belmerpoort. Voor de mensen Zo die het niet high class weten. doen, want ze moest naar de haarwinkel. Ze moest toevallig naar de haarwinkel en ik was toevallig in de buurt. Dus ik vroeg er gewoon van, moet ik met je mee? We kunnen ook gewoon samen gaan, weet je. Want ja, we praten wel, maar was We hadden elkaar nog emotion nooit en gezien. zo. We hadden elkaar nog nooit gezien. Nee, in En we real hadden, life. ja, en we hadden stress om wie langer is. Uiteindelijk ben ik langer. Veel langer. Eet er iets zo. Era, die moeten wel even in. Veel langer. Maar dat. Anyhow, ja. Dus zo eigenlijk is het gegaan. Ja. Ja, ja. Next question. Wonen jullie samen? Pam, pam, pam. Wettelijk gezien niet. Maar feitelijk gezien wel. Duidelijk. Next question. Volgende vraag. Oké. Wie biedt als eerste excuses aan als wij ruzie hebben? Ik. Kijk, ik ben gewoon zo'n stammer persoon, weet je. Soms denk ik gewoon van, colibatori gewoon. Niet colibatori. Laten we het laten. Niet coliba relatie gewoon, maar colibatori gewoon even, weet je. Laten we dat Mijn hoofd gesprek krijgt laten. Laten we error. dat gedoe laten. Maar ja, ik zeg je eerlijk, soms hangt het wel van de situatie af, weet je.
Soms ben ik het, soms. Maar 9 van de 10 keer is zij het. Kijk, we houden allebei niet van ruzie, maar ik ben gewoon koppig. Dat is het gewoon meer. Ja. But I still love it. She knows. You better. Maar weet je ook wat het is? Kijk, onze ruzies duren eigenlijk nooit langer dan 1 dag. Misschien niet eens 1 seconde daarna. Soms hebben we gewoon ruzie en dan kijken we elkaar aan en dan gaan we helemaal stuk. Terwijl ik gewoon boos ben. Ja, Ik ben gewoon boos. Hè? Maar je weet toch, je kan niet lang blijven hangen. Ik kijk elkaar echt aan van, wat is dit? Maar Dat doen wij. Echt, klopt. Nee. Maar dat is goed, dat is iets goeds. Klopt. Ja, man. Oké, de volgende vraag is... Ja, wat trekt jou aan bij mij en wat trek ik aan bij jou? Zeg ik het goed? Ja. Gewoon, wat zijn jullie aantrekkingskrachten van elkaar? Nou, ik zeg je eerlijk, she grown for somebody of her age. En dat heeft me wel echt geholpen om zelf ook een beetje, weet je toch? Te gaan levelen en zo. Ik zeg je eerlijk, als je met iemand bent die al iets vooruit is en iets verder is in het leven, geeft het, tenminste mij geeft het wel motivatie om gewoon, weet je toch, door te zetten en zo. En ja, de persoonlijkheid, de uiterlijkheid. De uiterlijk is wat je als eerst ziet, snap je, wanneer je iemand kent. Dat zei ik al, she cute en al. Doe rustig. She cute en al. Maar ja, het uiterlijk is wat je als eerst ziet. Dus dat is sowieso al een pluspunt, you know. Kijk, jullie niet te lang, doe gewoon rustig. I'm just saying. I'm just saying. En innerlijk is gewoon wat daarnaast gekomen, gewoon wie zij is, gewoon. She a good girl, you know. Ja, I'm a good girl. You know, I'm a good girl. Dat gewoon meer. En bij mij, wat bij haar mij aantrekt, gewoon de vibe. Gewoon, we matchen gewoon, our souls are matching, you know. Ja. Het klikt gewoon, alles gewoon, dat ik gewoon iemand als mezelf eigenlijk zie. En ik bedoel maar van, ik vind mezelf ja, ik vind mezelf gewoon, ja, dat is I like myself. Zelfs mensen op ons heen zetten echt van, jullie hebben elkaar echt gevonden. Ja. Dan weet je echt van, we zijn echt hetzelfde. Onze ouders zeggen dat ook. Noem 2 slechte eigenschappen van elkaar. Oh. Dit is mijn vrouw, ik heb geen geduld. Dit is mijn vrouw. Ze blijft lang boos, hè. Ze kan lang boos blijven. Maar niet in de zin van dagenlang. Maar gewoon... Ik kan er gewoon lang in blijven hangen. Ja, ze kan er lang in blijven hangen. En ik ben harddragend. Ja. Heel harddragend. Je kan nu iets tegen me zeggen. Morgen ben ik het niet vergeten, hè. Ik het volgend jaar nog herinneren. En precies in welke zin. Ja, man. En voor haar, ja, ze heeft geen geduld. Als iets te langzaam gaat, wordt ze helemaal panisch. En ik zal uitleggen waarom. Als je iets voor ogen hebt, toch? Dan wil je gewoon dat het gebeurt, dat het gewoon meteen gebeurt. Geen tijd. Geen dit. Ja. Het moet meteen. Laat me jullie zeggen, zelfs bij een bestelling wordt haar hoofd heet. Dus of het kleding is of eten, als het al te lang duurt dan een kwartier. Maar laten we eerlijk zijn. Die mensen van PostNL, toch? Ze doen vervelend. Want al neem je een dag vrij, toch? Om een pakket aan te nemen. Ze komen niet. Ze hebben het lef om niet aan te bellen. En te zeggen van ja, diegene was niet thuis. Wat? Ik vind je bruutaal, je hebt niet eens aangebeld. Wat? Eerlijk, jullie voelen dat. Jullie voelen dat, ik weet het. Ik vind je bruutaal. Ik weet het. Ik weet het. Oh ja. Deze chickie. Ze heeft geen blad voor de mond. Ze is niet op haar bek gevallen. Laat me dat zeggen. Dat is niet een slechte eigenschap hoor. Maar soms moet ze weten wanneer ze de mond moet houden. Dat is waar. En dat heeft zij niet. Ze heeft scheid. Als het eruit moet, moet het eruit. Als ze op straat loopt en iemand doet gek, chickie over wordt stuk. En dan zo. Ja, dat is waar. Dat is waar. Weet je? Maar ja, het is niet, eigenlijk is het niet per se slecht, maar in sommige situaties is het gewoon het beste to be quiet. You know. Dat is waar. Dat merk ik ook wel bij mezelf. Maar voor de rest? Maar weet je wat het is? Als iemand gewoon stoel doet, je gaat niet je mond dicht houden. Als iemand tegen je aanbotst, ja, dan hoor diegene gewoon sorry te zeggen. Je gaat niet tegen me aanbotsen en gewoon door, pas of er niks aan de hand is. Weet je wel?
Oké. Of die mensen die je bij haar als eerst in de trein of de tram of Ja, bus als ik uit de trein wil stappen, ja, dan moet je me gewoon uit de trein laten stappen. En daarna stap jij in. Zo hoort het. Je goed? Ja, het kan gewoon niet. Het zit me gewoon dwars. Maar ja, zulke kleine dingetjes dus. En dan gaat ze gewoon de mond openen. Maar kijk, ik ben gewoon iemand, ik kijk je gewoon aan. En ik loop door. Maar zij, die kijkt je weet toch, die oogcontact en die oogcontact. En dan wordt er altijd wel weer wat gezegd. En sowieso is zij de eerste die wat gaat zeggen. Ja. Sowieso is zij de eerste. En de laatste ook. You get me. Ja, dat ook. Zo altijd het laatste woord. Weet je wat het is? In deze tijd vooral, je moet niet op je mond gevallen zijn. Want mensen gaan over je heen lopen. Dus goed dat je niet op je mond bent gevallen. En wanneer mensen over je heen lopen, gaan mensen misbruik van je maken. Dat is Just wel saying. waar. Next. Next question. Hoe zijn jullie uit de kast gekomen? Nou, ik heb het gewoon tegen mijn moeder gezegd. In een restaurant. Toen ik 16 was. En ja. Toen had ze tegen mijn vader gezegd. En ja, zodoende eigenlijk. Maar je hebt het gewoon gezegd gewoon. Ja, ik heb het gewoon gezegd. Ik had wel een beetje moeite mee. Hey mom, I'm gay. Nou, niet zo. Je hebt ze een soort van gewaarschuwd. Ja, maar hun dachten misschien, je weet toch hoe de meeste ouders zijn als je jong bent. Van, het is een Een fase. fase. Je weet nog niet wat je wilt, je bent jong. Je bent aan het experimenteren en zo. Ik wist al lang dat het geen fase was. Ik had jullie gewoon niet ingegeven. Maar hey, dit is wat het is. Nou ja, ze deden niet moeilijk of zo. Maar voor de mensen die uit de kast willen komen, zeg je moeder en je vader gewoon. En graag gewoon face-to-face. Face-to-face is het beste. En hoe ben jij uit de kast gekomen, meid? Nou, hoe ik uit de kast ben gekomen, Ze was niet. wel uit de kast. Excuse you. Hoe ik uit de kast ben gekomen. Nou, ik kwam daar gewoon met toen destijds, Een poppetje. mijn vriendin. Oh. En ja, we waren gewoon vaak daar bij mijn moeder thuis en zo. En op een gegeven moment, toen ik alleen mijn moeder was, vroeg mijn moeder van, hey, heb jij iets met Toen zei ik, hey ma, leuk dat je het vraagt. Ja. Ja, sorry. Kan ik helemaal mijn hart denken. Maar ja, je weet toch beter. Straight to the point. Gewoon direct Mijn mama weg meteen. knew. Mijn mama knew. She knew. En de rest van de familie, ja. Mijn familie is gewoon chill. Ze namen het gewoon. En ja, ze zijn niet van, oh, dat is niet goed. Nee, doe je ding. Is what it is. It is what it is. Je moet het gewoon zeggen. Zeg het gewoon. Hoe moeilijk het ook is. Dat is gewoon mijn advies naar jullie. Just tell them. Het is beter dat ze het van jou horen dan van een familielid of van een, weet ik veel, van somebody else. Just tell them. Het is het beste. Ze zullen misschien eventjes in shock zijn. Het is eventjes, je weet toch dat moment dat ze even denken van, oeh, weet je toch. Maar ja, ze kunnen moeilijk zeggen van, hey, je bent mijn dochter niet meer of zo. Je bent mijn zoon niet meer. We leven nu ook in een andere tijdperk, so just tell them. Oké. Last question is. And the last question is two. And the last question is two. The last question is. The last question is. Hoe zijn jullie erop gekomen om een YouTube kanaal te beginnen? Nou, Ik zal jullie vertellen. Ik wilde al lang een YouTube kanaal starten. En ja, ik was een beetje zenuwachtig om het alleen te doen. En toen... dat ook. She meet her match. To do it with her. So I did. You know. Toen dacht ik, wauw. Ik wil het doen. Met jou. Ja, nee, dat is de reden. Ik had eindelijk iemand gevonden waarvan ik dacht van, oké, ja, met jou wil ik een YouTube kanaal starten. En toen heb ik het met hem besproken. Zat wel een beetje de twijfels. En ik ook natuurlijk, het is spannend. De eerste keer, iedereen ziet je. Het is openbaar, weet je. Maar ja, we dachten van, we doen het gewoon. En jullie hebben het gezien in onze eerste video. Mocht je het nog niet hebben gezien, ga het kijken. Ga het checken. Go back. Go back. Go back. Just Please go back. You know? Ja man. Ja, dat is ons antwoord. That's just how it goes. Okay, dit waren de vragen, mensen. In ieder geval bedankt voor het kijken. Vergeet niet te liken. Vergeet niet te delen. Vergeet niet te abonneren. En
Deel het open met je oma, je opa, je moeder, je tante, je vader, je zus, je broer, je zusje, je broertje, je neefje. En enzovoort, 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 enzovoort. Juist. Duidelijker kan het niet. Dus... Dit was onze Q&A-video. Yes. En als je nog eentje wilt, stel gewoon vragen zodat we nog een video kunnen maken. En voor nu, we out. Out. And we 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 out.